Omroep Friesland, de Frieske top 100. Donker, het rijdt een beetje. En bij de bus in Cubaat kwam Tjerk Bootsma van Reboulier, letters 2 trouwens. Daar ben we te gast. Omroep Friesland, de Frieske top 100. Tjerk jongen, hoe is het? Ja, hoe is het met mij? Ja, best ja. Dat is gewoon Colleen, hè. En hier moet ik dat ding mee omsteken geven. Nou, ik geloof er helemaal niks van. De Frieske top 100. De hostel is juist zo 84, rijden ik in de IJsseland. Marije Maria, dat noem ik. Kun je eens wat meer over vertellen? Hoe je dat ontstaan eigenlijk? Dat is wel mooi Colleen natuurlijk, maar ik weet eigenlijk nog precies wanneer ik het schreeuwen heb. Ik kreeg het hotel in Zurich en dan wie het smoorde er ook. Ik werkte daar nog wel 110 uur in een week, maar dan hiek ze nog dan is middags eventjes een liedje rond om even weer rond te lopen in de slipkamer. En dan is die gitaar en dan kon ik gitaar spelen, een soort meditatie. En dan, ik weet nog dat ik dat nummer toen op het bed kwam dat bij mij naar beneden toen en dat vond ik direct geweldig. En wij hingen die Hotel Reboulies hingen we toen echt al in het hotel. En toen hebben wij dat al vrij snel, weet ik wel, direct uitproberen. En dat was direct wel een succes. Wat wie er is, melodie, zeg maar de akkoorden als het ware, of hier wordt al een deel van die tekst in de hollen? Ja, nee, nou, als je Marie zet in principe de tekst erop schreeuwen. En ja, ik zong dan gewoon wat in mij opkomt. Het is gevoel en wat het beste daarbij klinkt. En dan brabbel ik daar van een soort brabbel-Engels schreeuw ik de muziek. Oh little love, I'm waiting of a lonely time, and you skipped a little love song. Is het oors of? Dat behoorlijk, ja. Ja? Ja. Het is wel heel oors als het Engels is, hè? Ja, dat is je. Zoals de rest is, zo 84, rijden ik in de IJsseland. Nou, wat ik mooi vind, dat wij met Marije Maria en met de tunnel er nog in staan, dat het wel authentieke nummers binnen. Bij de top 100 zit er ook wel een heel soort gebroekt spul tussen, om het zo maar te zeggen. En soms ook wel 2 keer of 3 keer. Qua lood, echt de Reboulier lood, wij zijn echt van het begin gewoon, we zijn van het mooi nergens op liedje. Correct van de Christ hebben we dat uitgebracht toen. En toen waren het echt ontvangen bij Omroep Friesland. En daar kwamen direct een heel soort reacties op, weet ik wel. Van mensen die dat nummer graag willen horen. En waar ik heel vaak onvregen. En daardoor waren het in ieder keer hartstikke bekend. Ja. Wil je er vaak nog herinneren trouwens? Ik ken ook die man, die was wat ouder en die ging aan de squalita. Oh, is het een van Bootsma? Ja, oh ja, dat ben ik. Nou, dat begint eerst met de juf met meesters. Nou, en dan komen ze dus bij Gwans thuis. Nou ja, dan krijg je dat ook al gauw op tafel. Van wie bist je hier? Nou ja, dan gaat dat. Dan krijgen ze vaak die hè, dat ze mij in de vierde wereld kennen. Als het slagen, dat doet dan even net aan, maar welk nummer zou er voor jou wel in die top 100 mee? Er binnen zo'n soort nummers, Island in de Zee, Geen Lier, het houdt eigenlijk net op. Dus ik zoek zowel de stemmer, eens eventjes in, ze willen verdiep je me eens even in die albums van Reboulier. Je kunt ze waarom vinden op Spotify. En voor de omroep zeggen ze van nou, pak die nummers eens een keer op, want die ben ik heel goed draaibaar van mij, ik hoe die. En dus, nou ja, pak ze alle ergens, hoe zeggen ze. De Frieske top 100.